Ja, we zijn in de oude fabriekshallen van vroeger Interjutte, tegenwoordig van de Wezenmaalgroep, waar we het evenement Halloween Live hebben georganiseerd. En ja, het is eigenlijk een totaal evenement met van alles en nog wat. Film, muziek, zang en natuurlijk een spookbelevenis waar de mensen als eerste doorheen gaan. Het idee is ontstaan toen dat we Scrooge deden. En dan kwamen we er eigenlijk achter dat we de jongens en Brüsserdam elkaar toch wel heel erg aardig vonden. Dus zijn we vrij snel op het idee gekomen met Halloween. Hebben we Scrooge even laten rusten. En zijn we vervolgens met het idee met misschien moeten we iets met de horrorklassiekers doen. Met VHS-banden, gewoon iets klassieks. Iets met een beetje filmeducatie, heel veel geschiedenis van film en heel veel muziek. Het idee was op een half uurtje gepiept en wat er daarna gekomen is heel veel werk. Het zijn natuurlijk twee enorme hallen. De oppervlakte is eigenlijk 2 keer een hele grote sporthal. Die hebben we helemaal ingekleed, ingedeeld met afscheidingsdoeken en allerlei meubilair. We hebben wekenlang lopen sjouwen bij mensen op de zolder om van alles naar beneden te halen en daar een spookachtige setting van te maken. De film is vrij groot geworden. Het zijn 11 draaidagen geworden, wat dat voor ons eigenlijk een hele grote productie is. Natuurlijk heel veel momenten met bekende hulstenaren. Heel veel momenten dat we externe of interne Brüsseldammers erbij moesten halen om opnames te maken. Dus het is heel erg groot geworden. We zitten bij elke filmvoorstelling en elke voorstelling zitten erbij. En het is grappig dat je bedenkt bepaalde grapjes in de film of in de act. En sommige slagen aan bij dat publiek en sommige slagen aan bij het andere. Het is heel erg. Het maakt elke voorstelling eigenlijk best wel leuk om hem te blijven zien. Want er zit heel veel editing in en we hebben ze heel vaak al gezien. Maar ze blijven verrassend. Het verveelt niet. Het is heel stom om te zeggen, maar het verveelt gewoon niet.
Allereerst binnenkort gaan we met een gelegenheidspop-up band naar Michelstad. We hebben het concert in april met Shirma Rouse als zangeres, wat ook heel erg leuk wordt. Er zijn ook weer al stiekem ideeën, maar ik mocht nog niks vertellen van de mensen van Brutsterdam voor een volgende evenement. Wat weer helemaal iets anders zou moeten worden. Maar ja, daarover later waarschijnlijk meer. En dit is zeker voor herhaling vatbaar. Er zijn al ideeën. Er wordt nog heel geheimzinnig gedaan binnen een klein clubje. Maar ik denk dat we dit nog wel een keer gaan doen, ja. Oké, voor de mensen die het gemist hebben, is er nog een mogelijkheid om het te herbeleven? Absoluut. Het is ik denk niet dat ik overdrijf dat het echt een totaalbeleving is. En we hebben de totaalbeleving volledig ook nog gefilmd. En daar gaan we nog iets mee doen. Dus mocht je het gemist hebben of mocht je het nog eens willen herbeleven, we hebben het volledig cinematisch vastgelegd. Dus het wordt nog een spektakel, een soort van nawee van Halloween Live. Ik heb echt genoten vanavond. Het was echt fenomenaal goed in elkaar gestoken. Een goede introductie, de inleiding naar de film en zo was ook heel leuk in elkaar gestoken. En dan het orkest is natuurlijk fantastisch, dus echt genoten vanavond. Je hebt meegespeeld in de film. Hoe heb je dat beleefd? Ja, dat is altijd leuk om even te mogen inzetten. Het zijn altijd gekke rolletjes die ze hebben, dus daar ben ik altijd wel voor in. Ja, echt superleuk. Echt hartstikke leuk om te zien al die bekende mensen die dan eigenlijk langs ziet komen. Wat voor talent er eigenlijk allemaal is in Hulst. Ja, dat is natuurlijk fantastisch om te kunnen zien. En ook de muziek erbij, die maakt het gewoon helemaal af. Bekende muziek, die ook weer past bij de beelden, of juist niet. Dat is eigenlijk ook wel weer een leuke twist, want er zat ook echt wel humor in verwerkt. Dus ik heb echt genoten. Ja, als je op de hoogte wil blijven, dan is de website van ons het beste medium, www.dejongewans.com. Facebook, wat heb je nog allemaal tegenwoordig? Instagram, nou ja, noem maar op, online.